Nou, er zijn 150 vrijwilligers zijn bezig met het opruimen. Ik sta hier bij Sorrewon om het op te ruimen. Hier zijn 35, 40 mensen bezig geweest en nu nog bezig. Ja, er ligt nog relatief veel olie op sommige plekken. Nou, vrijwilligers zijn vanaf 6 uur, 7 uur begonnen om het op te ruimen. Het wordt allemaal verzameld. En we gaan aan het eind van de middag kijken hoe het eruit ziet verder. Wat zijn de verschillende plekken die jullie geconcentreerd zijn met het schoonmaken der Sieber? Ja, nou we zitten hier bij Sorrewon en omgeving. De garnalenkwekerij, we zitten bij de toren, we zitten bij Washington Slagbaai, we zitten bij Playa Grandi, we zitten bij Lagoon. Dus eigenlijk ook de plekken waar we ook al afgelopen weken schoongemaakt hebben. Jullie zullen dat alleen maar dit keer doen of toch volgende week of wat kan je zeggen? Dat zullen we ook verder over moeten overleggen en gaan evalueren ook samen met het OOB hoe we nu verder gaan. Kijk, je moet goed constateren, alle olie kunnen we niet weghalen. Er zijn heel veel kleine plekjes, dus we zullen moeten gaan monitoren. Wat het goede nieuws is, dat zoals het erop lijkt, dat er geen olie meer bij komt. Dat is in de afgelopen dagen. Alleen in Lagoon zien we dat zit gewoon in die zee. Daar stroomt steeds olie bij, maar dat komt niet uit de zee, maar dat is er eigenlijk al. Maar de informatie die Sieber heeft toch informatie dat heel erg schade. Het heeft de kust heel veel aangetast, de verschillende kust van Bonaire. Ja, maar het zijn kleine stukjes, daar zullen we gewoon moeten, de plekken die het meest waardevol zijn, zoals Lakbaai en Sorrewon en Lagoon, worden nu gewoon goed opgeruimd. Het zeegras is enigszins een beetje aangetast. Mangroven zijn op sommige plekken, maar ik denk dat er niet sprake is van een ecologische ramp. Maar het is wel gewoon heel jammer voor het eiland en we moeten gewoon kijken hoe zich dat verder ontwikkelt.